Welkom bij deze nieuwe Motomobilist video. Ik ben op weg naar Goes voor de presentatie van de nieuwe BMW 1300 GS. Dus ik ben voor de goede orde zelf maar op een 1200 GS gestapt. Ik heb gelijk voor het eerst mijn tweede GoPro 3 camera eventjes meegenomen. Die heb ik op een beugel achterop gezet. En eens kijken of dat een beetje leuke beelden geeft. Het is gelukkig droog weer. Ik heb begrepen dat het droog zou blijven. Het waait wel heel hard. Dus ik hoop dat het geluid een beetje verstaanbaar is. Maar dat gaan we vanzelf wel merken. Daar kan ik verder toch niks aan doen. Wel even stoppen om een oordopjes in te doen. Dit is een mooi plekje om even te stoppen. Dan ga ik even mijn oordopjes in doen. Want met die harde wind is het toch niet zo goed voor mijn oren. Het schijnt boven de 100 decibel uit te kunnen komen, dus dat is niet gezond. En daar gaan we weer. Ja, ik heb nou het geluid vanaf de GoPro 3 en een kabeltje USB naar de microfoon die ik in mijn helm heb. Vincent heeft pas een GoPro 12 gekocht en die schijnt te kunnen communiceren met de Cardo communicatiesysteem. En dat lijkt me wel interessant. Dan heb je geen kabel, dus dat is makkelijker. Je kan ook gewoon je helm neerleggen zonder dat er een kabeltje aan vast zit. In principe kan je zelfs van de motor weglopen met de helm op en nog steeds geluid hebben. Want de microfoon die zit dan niet in de kinstuk van de helm, maar gewoon voor je gezicht. Dus het zou wel heel mooi zijn. Ik geloof dat ik iets te hard rijd. Even een beetje de vaart minderen. Wat wel mooi is dat de nieuwe motoren vaak cruise control hebben. Dat heb ik in de auto ook. En het voordeel is als je op zo'n weg als dit rijdt, waar je met 80 mag. Als je niet oplet, rij je zo weer 100. Maar als je hem op 80 of iets harder op cruise control zet, dan weet je zeker dat je niet te hard gaat rijden. Maar ja, dan moet je een live-by-wire gashendel hebben. En daar ben ik ook niet zo gek op. Ik vind het gewoon zonder tussenkomst van computer mijn motor bedienen toch ook wel prettig. Het is niet koud. De zon schijnt. Maar het waait heel hard. Ik weet niet of je het op de camera kan zien, maar als je de toppen van de bomen ziet wapperen, dan weet je het wel. Oh, nee, dan rijd ik toch weer te hard. Een nadeel van deze motor, dat hij gaat zo makkelijk te hard.
dat je continu moet opletten dat je niet te veel gas geeft. Ik bedoel, je trekt eventjes op en je zit al boven de 100. Nou ja, in ieder geval geen vermogen tekort. Ja, die vrachtwagen gaat hier zijstraat in gelukkig. Dus dag Jumbo. Als je vroeger hier linksaf ging, dan kwam je bij de Veerhaven. Er is nu een woonwijk, want de haven is er niet meer. Maar vroeger had je hier het Veer Kruiningen-Perkpolder. Dus naar Zeeuws-Vlaanderen. Maar nu heb je bij Terneuzen heb je de tunnel. De Westerschelde-tunnel. Dus die veerdiensten die zijn opgeheven. Je had vroeger Kruiningen-Perkpolder en Vlissingen-Breskens. Vlissingen-Breskens schijnt er wel een veer te zijn voor fietsers en voetgangers. Maar voor de rest gaat alles via de tunnel. Hadden we voor onze nieuwssite hadden we ook rijmerswaal.nieuws.nl. En toen kwam ik nog wel eens in plaatsen als Rilland en Bad en Kruiningen. Voor als er een braderie was of een andere festiviteit. Maar dat doen we niet meer. We hebben nu alleen Berg op Zoom en Woensdrecht. Genoeg werk. Ik zal vandaag eens een andere route naar Goes rijden als wat ik normaal doe. Altijd dezelfde route is ook niet leuk. Dan ga ik dadelijk even parallel aan het kanaal door Zuid-Beveland. En dan pak ik bij Wemeldingen daar de brug. Voor een gebakkie. Zo, wat een wind zeg. Kerk van Capelle, recht vooruit. Capelle. Wel mooi al die bomen in herfstkleuren. Oh, mooi van deze tijd van het jaar. Ja, als je hier rechtsaf gaat, dan ga je naar Kattendijken. Zo rijd ik op de terugweg wel eens. Dan kan je mooi langs de dijk rijden. Maar zo komen we in Goes. En dan rijd ik even een stukje door Goes heen. Richting de motorwinkel. Ik weet niet of dit een heel erg goed idee was. Er staat nogal een rijtje auto's te wachten. Nou ja, ik kan nou niet meer terug.
En dan is het een sport om zo lang mogelijk je voeten niet op de grond te zetten. Net te laat. Het is jammer. Hè. Nou, ik sta nu in Goes en ik ga nou eens even binnenkijken naar de nieuwe BMW R1300 GS. En hier staat al een andere BMW.
raam gaat er wel voor. Als die laag staat, dan zetten we de middenblok. Als die middenblok naar beneden. Dus je kunt de dijk ook zo'n toekoffer als hij is groter. Dit maakt natuurlijk echt als er een probleem mee heeft, dan doen we daar geen. Dat moet ik zeggen hoor. Nou ja, de kleur is inderdaad Nou, dat was dus de nieuwe BMW 1300 GS. Hij is mooi, maar voorlopig is de 1200 GS voor mij genoeg. Maar het is wel een heel mooi ding. Nou, dat was mijn bezoekje aan Goes. Het is een mooie motor. Ik ben nog steeds erg tevreden met mijn 1200. Maar wat ik wel heel mooi vond, is dat hij die verstelbare hoogte heeft. Dat als die uitstaat, dan is die een centimeter of 4 lager dan wanneer je erop rijdt. En dat is wel fijn, want ik heb die van mij niet voor niks 2,5 centimeter laten verlagen. Maar met dat systeem hoeft dat dus niet. Dan kan je gewoon makkelijk opstappen. En als je gaat rijden, dan komt hij omhoog. Als het een beetje mee zit, ben ik voor 4 weer thuis. Dus dat komt mooi uit. Even een middendoorpaadje. Ja, dan zit ik wel achter een trekker. Maar ja, dat hoort bij middendoorpaadjes.
Nou, ik denk dat ik hier de video maar ga eindigen. Het was interessant om de nieuwe BMW te zien. Ik hoop dat je hem ook leuk vond. En voor de rest zou ik zeggen, houdoe en tot de volgende video.